Nogmaals heel erg welkom. Superleuk dat jullie er zijn. Dat jullie er live bij zijn of terugkijken. Ik ben Florien Snetlage en ik werk voor Study in Holland, een initiatief van Nuffic. En vandaag ga ik in gesprek met de Study in Holland ambassadors. Anahissa Gulu, Tanisha Scharbay en Katie Mohammed. En wat zullen we vandaag bespreken? We zullen kort eerst een voorstelronde doen. Dan gaan we jullie verwachtingen van studeren in Nederland even bespreken of input over ophalen. Dan zullen we doorgaan naar het onderwerp Culture Shock. Daarna gaan we door naar hoogtepunten en uitdagingen van studeren in Nederland. Dan hebben we een paar korte weetjes over Nederland. We gaan het nog hebben over academische integratie. En we eindigen met tips en tricks voor jullie, die jullie mee kunnen nemen naar Nederland. Dus ik wil kort beginnen met een voorstelronde. Ik zou willen beginnen bij Tanisha. Dus als jij je even kan voorstellen, zou dat super zijn. Hi iedereen, welkom. Mijn naam is Tanisha Scharbay. Ik ben 24. Ik woon al ongeveer 2-3 jaar in Nederland. Ik ben nu bezig met International Creative Business bij In Holland in Den Haag. En ja, dat is een beetje over mezelf. Yes, dankjewel. En Isha, zou jij je kunnen voorstellen? Ja, hi, goedenavond. Mijn naam is Isha. Ik heb toegepaste psychologie gevolgd bij de Hogeschool van Amsterdam. Hierna heb ik een pre-master klinische psychologie gedaan bij Hogeschool Leiden. En ik woon, denk ik, nu ongeveer 10 jaar in Nederland. Yes, dankjewel. En dan hebben we nog Katie. Zou jij je ook kunnen voorstellen? Hoi. Mijn naam is Katie. Ik ben 22 jaar oud. Ik heb nu mijn studie afgerond in Leisure Studies in Breda University. Bij Breda University. En ja, ik ga nu beginnen met mijn master in marketing. Ik woon al 3 jaar in Nederland. Dus ja. Yes, super bedankt. Dan gaan we eerst even gelijk door naar jullie verwachtingen van het publiek. Dus als jullie een ander apparaat bij de hand hebben, een telefoon of een telefoon waar je kan switchen, of een laptop waar je even naar deze link kan gaan, dan komt daar, als het goed is, deze vraag naar boven. En dan kan je daar een aantal antwoorden in invullen. En dan ga ik mijn scherm even een ander scherm tevoren toveren, zodat ik jullie antwoorden tevoorschijn kan zien komen. Kunnen jullie anders even kijken? Kunnen jullie via de Q&A de antwoorden sturen waar je als eerste aan denkt? Bij studeren in Nederland. Dan kunnen we het via deze Zoom gewoon gelijk te zien krijgen. Want ik denk dat er iets is misgegaan met de Mentimeter. Leuk, ik zie het al. Ik zie de eerste antwoorden al binnenkomen. Veel vrijheid, zelfstudie, independent. Nog andere ideeën bij studeren in Nederland of Nederlands cultuurverschil? Ja, eenzaamheid. Ja, Dutch, vrienden, vrijheid. Heimwee, mail, responsibility, fietsen, boeken en long night. Zelfstandig. New experiences, ver van huis. Heel leuk om al jullie antwoorden te lezen. Als ik
als ik denk aan of hier eenzaamheid lees. Katie, herken jij dat dan in jouw studieervaring hier in Nederland? Nou, ik zou niet zeggen dat ik ben, maar het kan wel gebeuren als je outgoing bent in Nederland. Dus je moet jezelf durven te mengen met iedereen om je heen en in de klas. Dus dat zou ik zeggen om dat je voorkomen dat je eenzaam wordt. Maar als je geen probleem hebt met vrienden maken, dan nee. Ik zeg dat je eenzaam bent en nee. Yes, ja. Het is niet alleen maar eenzaamheid in Nederland. Maar misschien wel, misschien komt het wel af en toe voor. En de vrijheid, Isha, herken jij dat? Jawel, want hier kan je van alles doen. Ik zeg altijd, alles kan, alles mag, maar niet alles is goed. Dus je moet toch wel, je hebt vrijheid, maar je moet je alsnog aan de regels houden. Precies. Ja, en Tanisha, heb jij daar aanvullingen op? Ja, op Aruba woon je toch met je ouders, moeder, vader, iedereen is thuis. Je hebt controle en wanneer je hier komt in Nederland ben je gewoon alleen. Dus je voelt er gewoon, oké, ik kan alles, ik mag alles. Maar je moet goed denken dat alles kan, maar niet alles mag. Ja, hetzelfde, er zijn regels. De vrijheid, je hebt die, maar je moet wel goed gebruik van maken. Ja, precies. Nou, mooi gezegd. Dan ga ik denk ik even weer door naar de presentatie. Dan gaan we hier naar het eerste onderwerp wat we met de Study in Holland Ambassadors gaan bespreken, de culture shock. Dus waar moest je het meest aan wennen toen je naar Nederland kwam? En hoe ben je daarmee omgegaan? Dus Isha, hoe was dat voor jou? Even kijken. Winter. Ik vind de koude weer lekker, maar alleen als je hier onweersbuien hebt en zo, dan moet je alsnog naar school. Op Aruba regent het een beetje en dan blijft iedereen thuis, maar hier is het on go. Wat nog meer? De aantal fietsen die ze hier hebben. En je moet ook op tijd zijn, je mails controleren en afzeggen. Dat zijn we er niet zo aan gewend op Aruba. Maar ja, ik zou zeggen die dingen is eigenlijk. Yes, dankjewel. En Katie, waar moest jij het meest aan wennen? Ik moest aan wennen dat iedereen heel direct is en ook individualistisch. Ik moest echt individualistisch zijn, mijn persoonlijkheid. Dus bijvoorbeeld in Aruba zegt iedereen bon dia en bonochi. En hier kom ik binnen in de klas en niemand groet. En het is gewoon normaal. En iedereen is echt direct. Dus dat moest ik echt aan wennen, zou ik zeggen. Ja, ik kan me voorstellen. En Tanisha? Ja, ik ben een persoon die heel snel, hij adapt vast. Dus enige ding dat vervelend was, is gewoon weer. Ik vind het leuk, regen, chill, blijf je binnen. Maar wanneer het regent en je moet naar school. Ik kan niet appen en zeggen, maar ja, ik kom niet naar school, het regent. Dan blijf je het hele jaar door gewoon binnen zitten. Het gaat gewoon door hier met regen, met sneeuw. Het gaat gewoon door, je moet gewoon daar zijn. Dus dat was een beetje moeilijk om je weer naar buiten te zien en denken van ja, ik moet wakker worden, ik moet naar school. Maar dat is het dat ik echt moest aan wennen. Ik was een persoon die echt, ik had mijn enige in mijn hoek. Dus als ik niet groet of ik groet, maakt me niet uit. Maar het was meer gewoon over de weer. Ja, ik kan me voorstellen. Dus ja, in zo'n regenjas de deur uitgaan. Ik denk dat niemand het met heel veel plezier doet. Maar goed, ja, het is wel echt
echt veel regen is er in Nederland. En en de temperatuur is ook niet altijd heel aangenaam. Dus even kijken. Wat zei je? Sorry? Elke dag kijken, gaat het regenen? Hebben we zon vandaag? Wat moet ik aandoen? Dus nog steeds moet ik echt, wat moet ik nu aandoen? Moet ik nu denken? Wat voor kleding moet ik aandoen? Dus dat was even wennen. Ja, precies. Ja, en buienradar, de app buienradar constant in de gaten houden of er buien aankomen. Ja. Ik denk dat jullie dat ook doen, of niet? Ja, nu hier wel. Op Aruba, we moeten niet niks doen. Maar hier wel. Even kijken, dan wilde ik doorgaan naar de volgende vraag. Wat zijn de hoogtepunten en uitdagingen voor jullie geweest tijdens jullie studie in Nederland? Wat zijn nog steeds hoogtepunten en uitdagingen voor jullie? Dus Isha, wat is dat voor jou geweest? Nou, als uitdaging zou ik zeggen gewoon de Nederlandse taal. En de manier waarop je de stof moet leren en wat ze van jou op school verwachten. Op Aruba kennen we een soort van begrijpend te lezen niet zo goed. En je leert de stof om antwoord te geven beter zeg ik, de basiskennis van de theorie, die moet je goed hebben op Aruba. Maar hier moet je leren hoe je de stof moet toepassen. Dus je krijgt casussen en zo. Dus dat was een beetje lastig, vond ik zelf. En als hoogtepunt, mensen willen je gewoon helpen. Dus je moet durven de vraag van, oké, kan je me met dit helpen? En iets wat Lourdes, de mentor van Amsterdam, altijd zegt, dat je moet accepteren dat de mensen je willen helpen. Ja, mooi. Dus dat was eigenlijk voor jou wel een hoogtepunt, dat mensen hier wel behulpzaam zijn. Ja, en ze begrijpen ook van, als je aangeeft van, oké, ik kom uit Aruba, mijn Nederlands is niet zo goed, maar ik ga mijn best doen. En je ziet ook dat je klasgenoten, ze willen je helpen. Als je iets fout zegt, dan zeggen ze van, nee, het moet zo zijn. Soms bieden ze zelf aan om je verslagen naar te kijken. Dus ja, je krijgt de hulp, maar je moet het wel aangeven dat je hulp nodig hebt. Ja, precies. Het komt niet je aanwaaien. Het komt niet meteen vanzelf. Nee. Ja. Oké, dankjewel. En Katie, wat waren jouw hoogtepunten en uitdagingen? Mijn hoogtepunt was eigenlijk mijn studie. Ik vond het echt from the beginning leuk. Vooral omdat het echt praktisch is. Dus veel projecten, veel networking. Voor veel events heb ik georganiseerd en zo in Nederland. Dus voor mij was dat echt een nice experience. Dat in Aruba ik niet zou hebben gekregen. En uitdaging, ik zou zeggen plannen. Ik plande nooit in Aruba, gewoon 1 dag ervoor leren en zo, maar dat gaat echt niet in Nederland. Je kan het niet halen als je niet plant. Dus dat was echt een moeilijk ding voor mij. Dus ik moest echt wennen, op tijd beginnen, op tijd mijn verslag maken, tijd leren. Dus dat was echt moeilijk in het begin, maar nu ben ik wel een planner, dus eindelijk. Maar dat zou ik zeggen als tip, echt begin op tijd, want anders wordt het heel moeilijk. Ja, dus eigenlijk is het een uitdaging en ook weer een hoogtepunt dat je het hebt geleerd. en ook een tip. Ja. Want, nou, mooi. En Tanisha? Een uitdaging voor mij was de taal. Ik deed MBO op Aruba, was helemaal in Engels, dus mijn Nederlands ging helemaal achteraf. Dus voor mij was echt het probleem met taal. Eerst, ik deed een opleiding in Nederlands. Ik was zo onzeker van mezelf, dus ik sluitte op mezelf af. Dus ik communiceerde niet.
ik weet dat de andere mijn klasgenoten me wouden helpen, maar ik dacht van nee, ik ga niet vragen, ik ga gewoon niks doen. Dus dat was een beetje moeilijk voor mij. Hoogtepunt, ik ben nu bezig met een andere opleiding, die is helemaal in Engels. Internationale klas, dus het is een hele andere vibe dan een Nederlandse opleiding die ook niet, ik was onzeker van mezelf, dus dat was ook niet goed van mij. Maar ja, plannen. Eerste jaar had ik niks gepland. Alles was last minute en kon ik ook zien met mijn punten. Ik heb niks gehaald. Maar nu dat ik in een andere opleiding bezig ben, nu ben ik wel bezig met mijn planning. Alles op tijd inleveren, rustig aan. Dus dat is ook hetzelfde als Katie net zei. Plannen is gewoon, je moet het doen, anders lukt het gewoon niet. Nee, wat mooi dat hij in ieder geval dus terugkomt. En dat plannen en hulpvragen zijn denk ik twee dingen die echt in jullie antwoorden ook veel terugkomen. Als uitdagingen, maar als het dan lukt, dat het dan toch misschien ook wel een hoogtepunt is dat je het geleerd hebt. Dus heel erg bedankt. Ik denk dat we straks ook nog wel wat meer over echt de studie terug gaan komen bij de academische integratie. Maar eerst wilden we nog even wat weetjes over Nederland doornemen. En zoals eerder ook al genoemd, zijn de Nederlanders over het algemeen best wel direct. En daar wordt ook meteen gezegd, als er een probleem is, dan zijn de Nederlanders niet degene die dat probleem omzeilen. Dan willen ze dat ook meteen bespreken over het algemeen. En hier ook famous voor de tulips en also de wifi en de bluetooth. Dus dat is even kort om te noemen. Dan hebben we nog meer dan 160 nationaliteiten als studenten in Nederland. Dus het is wel heel internationaal en intercultureel in Nederland. En de universiteiten die ranken hoog, van hoge kwaliteit, het Nederlandse onderwijs. Dus dat even kort samengevat. En dan hebben we nog wat leuke feitjes die jullie ook een soort van mee kunnen nemen. Want ik weet niet of jullie dit allemaal al wisten, maar in Nederland ligt maar liefst 37.000 kilometer aan fietspaden. Er wordt veel gefietst, zoals jullie al hebben vernomen. Dat zie je dus ook terug aan al die fietspaden. Heel Nederland is gewend aan fietspaden en fietsers overal. In een heel jaar valt er gemiddeld 847 mm regen. Dus dat is ook al ter sprake gekomen. Veel regen in Nederland, dus een paraplu en regenkleding is niet overbodig. En dan hebben we ook nog eens niet een hele hoge temperatuur. Het verschilt natuurlijk per seizoen. Zo is het nu in de zomer wel wat warmer dan 11,7 graden. Maar de gemiddelde temperatuur in 2020 was wel 11,7 graden. En de winter is natuurlijk wat kouder dan de zomers. Daarnaast zijn Nederlanders de langste mensen ter wereld. Mannen zijn gemiddeld 184 centimeter en vrouwen 170 centimeter. Je zult veel lange mensen hier in Nederland zien. Dan hebben we nog wat leuke gerechten, de poffertjes die jullie ongetwijfeld ook wel kennen. En de pannenkoeken, drop, stroopwafels, haring, erwtensoep, stampot, hagelslag en eentje die vaak gek wordt gevonden, zijn de broodjes voor lunch. Dus geen warme lunch, maar echt een sandwich voor lunch. Dat is ook typisch Nederlands. En Nederlanders eten gemiddeld ook nog eens ongeveer zo'n 17 kilo kaas per jaar. Dus het zijn grote kaaseters. Dus dat even in het kort over de weetjes over Nederland.
Dan gaan we nu terug naar academische integratie en naar de ambassadors. Wat waren jullie eerste indrukken van het onderwijs in Nederland? En ik ben heel benieuwd naar Isha, wat jouw eerste indrukken waren. Mijn eerste indruk was dat je goed voorbereid naar de lessen moet gaan. Want ze verwachten dat je gewoon zelfstandig bent. En wat kan ik nog meer zeggen? Het is best wel interactief. Je hebt veel groepsprojecten, veel presentaties. Ik denk die 3 eigenlijk. Ja, ga gewoon niet blanco naar de les. Dat had ik een keer gedaan. Ik dacht van oké, ik ben te laat. Ik heb geen tijd om voor te bereiden. Ik ging naar de les en de docent ging vragen stellen. En ja, ik zat daar. Ik wist gewoon niks. Ik kon mezelf niet verdedigen. En ik schaamde me echt. Dus dat was gewoon mijn les. Van die tijd. Sindsdien zorg ik ervoor dat ik altijd voorbereid naar de les ga. Want dat verwachten ze ook van jou. Ja, en jij hebt een Nederlandstalige opleiding gedaan, Isha. En je zei al dat de taal soms wel een barrière was. Merkte je verder nog wat aan dan het onderwijs in het Nederlands ook? Ja, want ik heb mijn bachelor, het was een Nederlandstalige studie. En de pre-master was een mix van Engels en Nederlands. En ja, de woordenschat. Het niveau is helemaal anders. Google. Dat is gewoon je best friend. Je kan alles online vinden. Er zijn samenvattingen, dus je moet er gewoon gebruik van maken. Ja, Google is je beste vriend. Het is altijd een mooie spreuk. Ja, dankjewel. En Katie, wat waren jouw eerste indrukken? Ja, wel voor mij, ik deed een WO-opleiding op een HBO-school. Dus het was meer informeel dan ik had verwacht. Dus dat was wel fijn. En mijn studie was ook in het Engels. Dus dat was echt prima. Ik had geen probleem met de taal. En ja, het was een internationale klas. Dus we moesten Engels praten. Dus voor mij was dat ook fijn. Dus in principe praat ik echt weinig Nederlands. En ja, het was echt informeel. Dat had ik niet verwacht. Ik verwachtte echt meer formeel. Een grote klas, maar het was echt een kleine klas. En ja, de docenten waren ook echt helpful. Dus iedereen, als je iets niet begrijpt, blijven ze gewoon met je totdat je het begrijpt. Dus voor mij was het een goede indruk. Ja, tot nu toe. Yes, dankjewel. En heb jij ook wel eens gebruik gemaakt van een mentor of een gesprek gehad met mentoren of studieadviseurs of vooral met de docenten? Nee, vooral met de docenten. Er zijn wel mentors, maar ik had nooit een gesprek met een mentor. Maar dat kan wel, bij mijn school kan dat wel. Oké, dankjewel. En Tanisha, wat waren jouw eerste indrukken? Dus eerste jaar deed ik een Nederlandse opleiding. Het verschilt veel met een Engelstalige opleiding, waar ik nu mee bezig ben. Omdat ik ook, ik zei het al, onzeker voelde, sluit ik mezelf af. Ik weet dat ze me wouden helpen, maar ik dacht van nee, ik ga niet vragen. Maar met die Engelstalige opleiding voelt het gewoon anders, want het was meer internationale studenten. Dus je kon snel met de andere persoon praten, compared to de Nederlandse opleiding. Die zijn gewoon bezig met zijn dingen. Ze praten niet eens met jou. Ja, ik was de enige internationale student in die klas. Dus ik was ook een beetje zo buitengesloten.
Maar bij die Engelse opleiding is het helemaal anders. Iedereen helpt. We hebben een groepsapp met de hele eerstejaarsstudenten. Dus ze sturen gewoon zijn reports in die groepsapp. Iedereen is gewoon klaar om te helpen. Dus voor mij zie ik gewoon een verschil met een Nederlandse talige opleiding en een Engelstalige opleiding. Qua internationale studenten en de hulp die ik kreeg in deze Engelstalige opleiding. Je vroeg net over decaan en mentoren. Ga gewoon rustig naar je decaan of je mentor en vraag voor hulp. Dat is een tip. Ik heb echt, die heeft me toch het hele jaar door geholpen, ook bij de Nederlandse opleiding. Ga gewoon vragen voor whatever extra time voor je toetsen of extra hulp, want je krijgt die extra hulp op school. Dus gewoon vraag voor die extra tijd en whatever extra hulp die je nodig hebt. En decaan, wanneer je contact krijgt met een decaan, maak er goed gebruik van. Want die kunnen jullie helpen om naar het tweede jaar te gaan. Want ze weten dat we niet van Nederland zijn. Dus ze helpen je graag om die extra punten, extra tips te geven om toch naar het tweede jaar te gaan. Ja, super. Heel bedankt. En ik ben nog wel even benieuwd, want Isha heeft zich natuurlijk, die heeft ook een Nederlandse opleiding gedaan. Heb jij Isha ook veel gesprekken gehad met mentoren destijds? Of hoe ben jij daarmee omgegaan? Dat je toch in een Nederlandstalige opleiding zit en dat het misschien wel isolerend kan voelen. Had jij dat gevoel ook überhaupt? En hoe ben je daarmee omgegaan? Nou, van de mentor van de Aruba Huis, zij had ook geadviseerd van maak gebruik van de decaan. Dat heb ik ook gedaan. Zoals Tanisha zei, ze weten gewoon dat je niet uit Nederland komt, het is helemaal anders. Je kan gewoon zeggen van ik heb heimwee, ik vind het moeilijk. Ja, ik kreeg ook hulp, want ik had mijn propedeuse niet in 1 keer gehaald. En doordat ik vanaf het begin contact had met de decaan, kon ik aan het eind van het jaar een brief krijgen van oké, ze had heimwee. Dat had ik een beetje, maar het was niet zo erg, maar ze helpen je echt. Ja, maak gebruik van de decaan. Decaan is gewoon je best friend. Decaan en Google dan. Ja, ze helpen je echt. Dus ik kan me nog herinneren dat ze elk kwartaal een mail stuurde van oké, hoe gaat het? Heb je hulp nodig? Je krijgt ook Havanti, dat ze helpen je met je Nederlands en zo. Dus Highly recommended. Highly recommended. Ja, er is genoeg hulp hier. Je moet gewoon durven. En ja, why not? If it's there, make use of it. Ja, super. Heel mooi. Ik denk heel waardevol. En ik denk dat jullie al redelijk wat tips en tricks hebben gegeven. Maar als jullie allemaal nog 1 tip zouden moeten geven als voorbereiding op een studieervaring in Nederland, wat zou dat dan zijn? Tanisha, wat zou dat voor jou zijn? Voor mij, ik zou zeggen, be open-minded en sluit jezelf niet af. Meng met je klasgenoten, probeer gewoon, ga maar borrelen, ga maar drinken, ga maar biertjes drinken, ik weet niet. Maar sluit jezelf niet af, dat heb ik gedaan en het ging niet goed voor mij die jaar. Dus be open-minded, klets gewoon. Do not be afraid to make mistakes. They are there, they are willing to help, use that. Dus gewoon be open-minded. Ja, mooi. Thanks, Tanisha. En Katie? Ja, zoals Tanisha zei, ik zou ook zeggen, make friends as soon as possible, want ja, dan voorkom je eenzaamheid. En vooral in de winter is eenzaamheid echt moeilijk. Weet je, alleen te zijn en dan
gewoon alleen voelen. Dus make friends. Meng jezelf met anderen. En eet gezond. Vooral tijdens tentamens, tijdens winter. Het is echt belangrijk om gezond te zijn. Dus ja, dat zou mijn tip zijn. Yes, super. Dankjewel, Katie. En Isha? Nou, ik heb hier staan budgettering. Dat is echt belangrijk hier. Ja, je moet goed kunnen omgaan met je geld. En ook een mental health. Door mijn opleiding. Maar ja, ik vind dat we op Aruba niet genoeg over onze mental health praten en zo. Dus ja, je kan hier een schoolpsycholoog vinden. Ja, take care of yourself. Want soms is het hier echt fast-paced. En je denkt, oké, het is oké dat ik nu stress voel en zo. Maar het kan soms fout gaan. Dus mental health moet je echt pay attention to yourself. Ja, maak gebruik van die schoolpsychologie. Van een schoolpsycholoog. Het is toch, je moet niet betalen, dus maak goed gebruik van. Ja, ontzettend belangrijk. Ook mentale gezondheid. Ook gedurende coronatijden speelt het ook een grote rol. En ja, het kan best zijn dat je je inderdaad geïsoleerd gaat voelen. Dus ik denk dat deze tips van Tanisha, Katie en Isha echt heel waardevol zijn. De Instagram-accountnamen van Tanisha, Katie en Isha staan hier in beeld. Dus mochten jullie contact met ze op willen nemen nog via Instagram, dan kan dat. Ik wil in ieder geval Tanisha, Katie en Isha heel erg bedanken voor jullie waardevolle inputs, ervaringen en tips die jullie hebben gedeeld gedurende deze webinar. En voor wat betreft Study in Holland, als jullie meer informatie willen hebben over Study in Holland, over financiën, over housing, over... nou, je kan heel veel informatie op onze website vinden. En ook op onze social media channels. Dus op Facebook, op Twitter, op YouTube en Instagram zijn we ook te vinden. Op Instagram hebben we wekelijks een studenten takeover. Wat Isha, Tanisha en Katie ook hebben gedaan. Die hebben ook een takeover gedaan. Dus dan laten studenten een week lang hun dagelijkse leven in Nederland zien. Dus heel erg bedankt voor het luisteren. Dat was in ieder geval het deel van Study in Holland voor de webinar. En dan geef ik nu heel graag het woord aan Marijnska.